Goeiedag en mooi dat je sjoggen. Het is maandag, het weekend is achter de rug en dat is me goed ook. Want als jouw reisleider op deze tour terug Friesland, ga ik nog dat lesje hè, wat we deze week even afwerken moeten. En dat ook mijn leefde hier. Dat lesje dat begint hier in wat zijn. Het is Simmerie Friesland. Wat ben we mooi voort net? Als ik hier door het hele oude stritje van wat zijn erin, dan zoek ik eigenlijk wel achter elke door even zien willen en het verhaal jaren willen. Maar ja, ik ken in dit programma maar op één plak bindje en dat doe ik hier. Dat al je dadelijks, maar eerst meer over wat zijn. Het dorp aan het voeteneen van Zuidwest-Friesland bestaat haast 800 jaar. En wie doe ik even helemaal in die skiernis? Dat doe ik met Loek Hogenhout. Goeiedag. Goeiedag. Vertel, waar staan we hier? Nou, we staan hier op een hele belangrijke plek in het dorp. Hier is Woudsend ooit ontstaan. In 1337, dat is het officiële startjaar van dit dorp. Toen kwamen hier een aantal paters van de Karmelietenorde. Die hadden een klooster in Haarlem, maar om het geloof te verspreiden zochten die steeds noordelijker punten. En die hadden dagen gezworven en die kwamen op dit punt uit. Ja. En die hebben hier naar elkaar gekeken en ze hebben naar boven gekeken om zich heen. En Ze hebben hebben hegen maar lezen en dachten, daar Ja, laten we wezen. daar bouwen we een klooster. Ja. En dat was in 1337 en dat trok dan altijd andere bedrijvigheid aan. Boeren en vissers die zochten de bescherming van dat klooster. Dan konden ze ook met elkaar op de veiligheid letten en een beetje op elkaar passen. En dat is het begin van Woudsend. En deze kerken? Nou, het klooster waar ik net over sprak, waar een kleine kloosterkerk bij was, is in de loop der eeuwen afgebroken. En daar is uiteindelijk deze Karmelkerk, daarom heet hij ook Karmel, is daarvoor in de plaats gekomen. En ben je nog tjensten? Jazeker, Oké. elke zondag. Oké, dus trek je zo'n 30, paters, landbouwers en toen? Nou, dat is een paar honderd jaar zo gebleven en dat is wat gegroeid naar uiteindelijk 700 inwoners. Dus toen werd het een aardige nederzetting. Ja. En toen is er iets bijzonders gebeurd. Toen heeft Woudsend 120 jaar een hele belangrijke rol gespeeld op het gebied van scheepsbouw. Al die huizen die hier nu staan, stonden er toen niet. Er waren hier scheepswerven, er waren hellingen, er waren leerlooierijen, er waren timmermanswerkplaatsen. Alles stond in het teken van die scheepsbouw. Echt een riek dorp. Een riek dorp. Het was een zeer welvarende periode. Maar want maat ik verhoesje of is het nou We hebben het hier nog steeds goed, dus je bent van harte welkom. Maar het is relatief gezien niet zo welvarend als in die periode. Oké, en deze molen, dat weer echt onderdeel van die hele industrie, hè? Ja, zo'n houtzaagmolen was heel belangrijk, omdat daar het hout verwerkt werd voor de schepen die gebouwd werden. Ik heb begrepen dat Arjan Rekers is daar de moeder. Ja. En een jonge vent nog. Dus die kan dus meer vertellen hoe die moenen. Dan ben je nou ontzagen, die geur komt naar boven, nou, dat is sowieso al prachtig. En ik heb mijn houtkast van alles met mooitje. Het is een levend iets en het is, nou, we hebben heel veel mooie tafels en banken en snijplanken en alles wil maken. Je loopt een dikke bingen, dat is een els. En elke keer je jaart een tik op achtergrond. Hij pakt een millimeter naar voren en dan zeeg het er. En maar het tempo, maar de wind van Joert, krijg je ongeveer zo'n 2 meter in het oeren serie.
Het is een kwestie van het bloedige gebruiken van de molen. Op die manier kan je het spultje letterlijk en figuurlijk draaiende houden. Dit is wat we jaren willen als molenaars. Hè? Dat er genoeg wien is, dat er zegen kent. Daar doe je het uiteindelijk voor. Daarvoor is de molen vroeg gebouwd en daarvoor in de wei nog steeds rond. Dan is er ook nog een gevoelig puntje waar we het even over gaan, Maarten Leuk. Ja, dat klopt. Het is natuurlijk een dorp waarin prachtige dingen gebeuren, maar we hebben ook een zwarte bladzijde. Oei. En die zwarte bladzijde heeft te maken met stadsrechten. Zoals jullie natuurlijk weten zijn er 11 steden in Friesland. Ja, en wie weet ik al dat dat woord zijn er net iemand is. Precies, en dat is een gevoelig puntje. Ai. In de tijd dat die stadsrechten werden uitgedeeld in de middeleeuwen, dan gebeurde dat door stadhouders, bisschoppen. En daar waren ook criteria voor. 4 om precies te zijn. Om te beginnen moest je handelsbetrekkingen hebben. Nou, we hadden hier zoveel, we waren het Silicon Valley van de handelsbetrekkingen. Je moest eigen rechtspraak hebben. Die hadden wij ook. Sterker nog, tegenwoordig hebben we dat ook nog wel. Je moest ook een jaarmarkt organiseren. Die was hier elk jaar en je moest een handelsgebouw hebben, een zogenaamde waag. Nou, we hebben hier verderop een pand staan, daar zit het logo van de boterwaag die in die tijd hier actief was, zit daar nog in. Dus Nou. we beantwoorden eigenlijk aan alle criteria. Die doet je nog wat. En hoe komt het nou dat we die stadsrechten toch niet hebben gekregen? Dat komt omdat de stadhouder die toen dienst deed, hier een paar keer op visite is geweest en elke keer met ruzie hier vandaan ging. Hij vond Wout Zenders koppig, eigenwijs, niet gezagsgetrouw en heeft daarom hoogstpersoonlijk een rode streep gezet door onze nominatie. En daarom zijn wij een dorp en hebben we dus geen stadsrechten en ook geen fontein. Oh nee, echt nog eens geen fontein. Nou, wat een treurnis. Oké, dus dat gezegd hebbende, wat zijn bloot tot in de lengte der dagen een dorp. Absoluut. Maar wel een heel mooi dorp. Een heel mooi dorp. Tegen dank voor de roelering. Graag gedaan. Zo, ik ben wel een heel soort wiezen van en oerwoord zijn. Die het om er eens even binnen te zien. En dat doe ik hier. Goeiedag. Goeiedag. Ja, ik doe nou vanzelf, al is het de normaalste zaak van de wereld. Maar wat is dit? Ja, wat is dit? Een hele verrassing, hè? De hele verrassing. Nou ja, wij wonen hier dus achter deze garage. En toen wij dus Wenneke Kepen kwamen, hebben we vrijdag weer een trollopen garage voor mij mochten. En dat hier wel wat voor niet neer, want binnen hele oude arbeiderswennetjes. Dus de gevels mochten eigenlijk niks van verloren worden. Maar op een gegeven moment hebben we dat toch van gekregen dat we, nou ja, met dit idee de gevel draaien laten. Het geveltje is eigenlijk behouden blijven. En wij kennen broeken, zou ik daar broeken horen. Nou, dit smaakt het naar meer. Zullen we verder? West, Ja. ja. Nou, je komt wel eens in het kerken wat nou uw zwemhuis is. Oh, ja. Vroeger weer een helling. Mijn opa toevallig, die hier weer de laatste hellingbaas in Bezijn op deze helling. De Nijdamse helling. En die man in het witte overhemd, dat is mijn opa, Jelle Nijdam. En toen waren er dus houten schippen gebouwd, maar in begin 1900 rond die bouw dat rond waarom. En toen rond het Hellingburg rond ik waarom. En toen wordt dus destijds de gereformeerde kerken, die wil je graag een kerken bouwen, ontwetter. Ik omdat een soort leden destijds van kerken op de eilandjes wen moeten we zijn. Die kon toen met bootje bij kerken komen. Maar die kon je zo bij het kerken komen. Ja. Dus dat waren dit toen dus in 1912 weer het kerk gebouwd. Nou, dit is wel echt duidelijk. Een kerken. Nou ja, de zus dus dat een heel veel oude kenmerken, die hebben we dus hergebruikt. Het blijven leerd van Boeten, dat hebben we naar binnen gebracht. De tekstbordjes van de psalmen en gezangen van de laatste dienst, die ben ik heen bleuren. Dit hing het Maar nog de gewoon kontjes- van toen, ja, echt? Ja, dat zijn de laatste gezangen en psalmen die toen zongen binnen in de kerken. En dat was dus in 1890. En dat wargel? Het wargel dat speelde ik, dat hebben we dus oornemen kennen. En mijn vrouw die speelde altijd al orgel. En die zei van, nou, we willen het allemaal graag horen. Ik doe het haast net tevreden. Maar mij ik het even nu proberen. Dan moest je het wel proberen. Nou, inmiddels ben we weer boven aangekomen.
Eerder werden wij hier boven, maar terwijl het wat makkelijker is dan we onderbijen, ben we nou dus onderbijen hier. Hierboven hebben we wat orenruimte voor maken. Ik heb wat biljetten, ik heb wat orendingen gedaan, dus een soort mengcave hebben we hier van maken. Geweldig. Ja, En is dat nou echt de oude klok? en er ging het aan de orenklok, ja, die hebben we hier plaats in de toer. Die hebben een iepening maken. Ja. En ik heb hier waar ik bij de klok komen. Orde bel hing het er nog in. En we kunnen hier nog boven in de toer komen. En echt nog een magnifiek uitzicht. Schitterend, hè? Maaike, de vrouw des huizes, hij had me een fantastische rondleiding doen. Prachtig plakje, hè? Dit is het mooiste plekje van heel Woudsend. Ja, nou van heel Friesland misschien wel. Nee, daar ben je heel blij mee. Ja. Tierentank dat ik een windje mocht. Graag gedaan. Wieke Fjouwer van uw Tour Trof Friesland. De kop is er al hier in Woudsijn. En morgen ben we in Starem. On dan.